Weet jullie waarom een warm minuut belangrijk is? Een warm minuut is heel erg belangrijk. Om ervoor te zorgen dat je lichaam goed warm wordt. Dat jouw gewrichten, dus je polsgewrichten, ellebogen en alle gewichten die je in je lichaam hebt, goed gesmeerd zijn. Net als een fietsketting, als daar olie op zit, dan rijdt het lekker soepel. Maar het is ook belangrijk om ervoor te zorgen dat je zin krijgt om lekker hard te werken. Als je lichaam warm is, dan kan je lekker op gang komen. Nou, dit was de intensieve warming up. En nu gaan we daar met z'n tweeën gaan we andere oefeningen doen. Ook voor de warming up. Even om ons hele lichaam goed op spoorspanning te krijgen. Zodat we straks als we gaan vallen, als we gaan hydoën, dat het hele lichaam goed warm is. En we alle klappen en vallen goed kunnen incasseren. Goed kunnen opvangen. Dus daarvoor doen we buikspier oefeningen, benenoefeningen, het hele lichaam op twee eventjes spelen. Yes. En dat doen we zoveel mogelijk in duo's. Ja. Dus. Kies iemand uit waar je mee gaat samenwerken. Ja, maak even, de tijd voor. Maak even koppels. Ja. En 5 seconden tijd voor. Ja, dan wachten we eventjes. We gaan ervan uit dat iedereen nou iemand heeft. Dan gaan we aan jou weer voor de eerste oefening. Oké. De een gaat plank staan op handen en voeten. Hij spant zijn lichaam aan, houdt zijn heupen goed hoog. En voor mij is het de opdracht om er overheen te gaan. Of er onderdoor te gaan en er overheen. Maar dat betekent dat als ik er onderdoor ga, snel mogelijk, rooi zacht, die maakt uit de douche, spring en kruip weer onderdoor. Dat doen we 5 per persoon. Ik tel met jullie mee, of rooi zacht met jullie mee. Ja. En dan kan ik spelen. Goed idee. Dat vind ik een eerlijke verdeling van taak, Marina. Alright. Zijn we klaar voor allemaal? Klaar. Dus één gaat liggen. Armen, kont goed recht. Als een plank. Blijf goed omhoog, zodat die andere er omheen. We beginnen met er onderdoor. Onder de plank door. 3, 2, 1, go. 1, 2. Met de voeten naar elkaar toe. En dan is het eigenlijk
achter je, boven je hoofd, helemaal gestrekt. Je komt omhoog, je maakt een buikspier. Je pakt elkaar zijn handen vast. En je gaat samen zo snel mogelijk staan. En dan ga je weer zitten. En zo. En je strekt weer helemaal naar achter. Je komt omhoog. Je pakt zo snel mogelijk elkaar vast. Maar pak elkaar zijn judojasje vast. Dus niet elkaar handen, maar pak elkaar zijn judojasje. Gelijk voor de grip. Trek elkaar omhoog. 1, 2. Hoepa. En we zo. En we zo snel mogelijk liggen. Leuke oefening, zeg. Ik heb het nooit gezien. Oké. Hoeveel keer doen we dit? Dit doen we ook 10 keer. 10 keer. Zijn jullie klaar voor? Dit gaat best wel op een hoog tempo. Oké, komt ie. 3, 2, 1, go! Alright, fantastico. Denk dat mensen
best wel sneller zijn dan wij. Ja, denk je? Ja, dat denk ik wel. Ja, nou, ik weet niet of, of ik dat kan hebben hoor. Nee, ja, we kunnen het niet zien. Ja, dat is jammer jongens. Dat is jammer. We kunnen jullie niet zien. Zullen we dan nog gewoon één rondje doen en dan proberen nog sneller te gaan? Ja. Ja? Ja. Oké. Dan is het de wedstrijdje. Alle judoka's die nu aan het kijken zijn, tegen Marien de Verkerk en Roy Meijer. Wij gaan voor goud. Jullie ook? 3, 2, 1, start! 10! Oh, wij zijn klaar. Maak de 10 af, hè? Als je nog bezig bent. Maak hem af. Ga je nemen, een beetje adem. Ja. Hap, een beetje adem. Ik neem een slokje drinken. Goed idee. Ik ga ook een slokje water drinken. En als we terugkomen van het water drinken, dan beantwoorden wij een aantal vragen die op de stream zijn gesteld. Be right back. Zijn er ondertussen vragen binnengekomen? Maar dat twee dingen later in de lijst zien, echt van iedereen. Oh ja. Dus dat wil jullie ook een dingetje echt nog opnieuw doen. Want ze hebben dus een introductie net gemist. Ze zijn in ieder geval waar jullie eerst goed in. Oh! Oh, oké. Okay. Oké. Okay. Maar maak het niet uit wat de muziek op maakt, dat is allemaal wel leuk om te zijn. Dus jullie gaan het gewoon oké. Ik doe mijn introductie nog een keer over. Maar we lopen toch? We lopen nog steeds. Maar Roy, ze hebben hier een mooie introductie gemist. Ja, we zijn nog live. We zijn live, maar jullie hebben blijkbaar de introductie gemist. Gaan we het Roy, nog een keer doen. Roy had een hele mooie introotje voor jullie voorbereid. Oké, nou, als het goed is, kennen jullie ons allebei? Marien de Verkerk, ik heet Roy Meijer. In het kort, ik ben Roy Meijer, de enige echte, meer goed dan slechte, gemeten, gewogen en te zwaar bevonden. Maar dat maakt niet uit, want vandaag met deze workout zweten we dat er weer uit. Naast mij staat Marien de Verkerk. Zij werd wereldkampioen judo in 2009 in Ahoy, Rotterdam. Wat een trots moment was dat. En daarnaast heeft ze gigantisch veel medailles gewonnen op de grootste toernooien ter wereld. Ik ben blij dat ik vandaag met haar train en niet tegenover haar hoef te staan. En we hebben plezier om wat te doen. En we zijn even begonnen. We zijn helemaal warm, dankjewel voor dit mooie woord, Roy. Ja, top. En we hoorden dat er een aantal vragen waren voor jullie. Dus die gaan we nou beantwoorden. Hoe vaak trainen jullie per week? Hoe vaak trainen wij per week? Nou ja, ik train 6 dagen in de week, 2 keer per dag. Eigenlijk alleen in het weekend niet, dan doe ik alleen op zaterdag 1 training. En voor de rest is eigenlijk van maandag tot en met vrijdag, 's ochtends conditionele training. En in de avond of middag krachttraining en judo training. Dus eigenlijk die 5 dagen 2 keer op een dag. En jij dan? Ja, ik train afhankelijk van de periode waar ik in zit. Als ik het wat rustiger heb, dan train ik op een andere manier dan als ik net voor mijn wedstrijd zit. Dan train ik vergelijkbaar met Marinde. Op 1 dag in de week heb ik eventjes rust voor mijn lichaam. En de rest van de dag probeer ik 2 keer per dag te trainen. 1 training is heel zwaar, zoals wij vandaag gaan trainen zijn. En de andere training is wat rustiger voor mijn algemene conditie. En dan zie je mij gewoon op een fietsje 20 of 30 minuten lekker fietsen. Zo ziet dat eruit. Ik was 8 toen we. De vraag is hoe oud waren we toen we begonnen met judo? Ik was 8 jaar. Ik weet dat het best wel laat is, maar uiteindelijk is het allemaal goed gekomen. Ik was 8 jaar. Ja, nou ik ben iets vroeger begonnen. Ik was 7 toen ik begon. Maar er is wel een kleine gebeurtenisje. Ik heb van mijn 7e tot mijn 10e gedaan. Toen ben ik gestopt met judo voor 7 jaar lang. Toen was ik 17,5. Toen dacht ik van, ik vond judo wel erg leuk. Want was ik er goed in vroeger? Laat ik het toch maar weer eens op gaan pakken. Nou, toen begon ik met judo, toen stond ik op de tenen van mijn tegenstanders. En niemand had met mijn judo, omdat het behoorlijk onhandig was. En uiteindelijk, ik vond het zelf wel heel erg leuk, ben ik doorgegaan. Toen werd ik binnen 1,5 jaar Europees kampioen onder de 20 jaar. Toen dacht iedereen, wie is dat nou? En dat vond ik zo leuk dat ik dacht van, ik ga nog meer mensen verrassen en nog beter worden. Dat weet ik nog wel. Dat weet je nog wel? Ja, ik weet dat Roy binnenkwam op de sport, op de club, bij de korte, als kleiner jongetje. En dat hij inzette me vooral heel veel lawaai maakte. En dan denk je, nou, er komt nu een heel mooi punt, maar er kwam geen punt. Dat was die onhandige kleine Roy. Ja, klopt. En ik had altijd een afro-kammetje in mijn haar. In ieder geval, een leuke tijd. Is er nog een vraag?
Doen we er nog één? Doen we één vraag en dan de rest doen we straks. Anders worden we weer koud. De vraag is, wat is onze favoriete worp? En judo liever staand of liever op de grond? Onze favoriete worpen die gaan we zo meteen ook doen. Ja. Daar gaan we zo naartoe werken. Voor mij is dat de Serenage, ik vond Serenage. En ja, het liefst judo ik in staande. Ja, mooi, het is ook mooi, het grondwerk daarnaast vind ik ook heel mooi en heel leuk om te doen. Maar het allerliefst sta ik en gooi ik mensen op de mat, op de rug. Ja. Inderdaad, zoals Marunge zei, we gaan zo dadelijk onze staande worpen behandelen, dan zien jullie die vanzelf. Wat ik persoonlijk het leukst vind is ook een Ippon Serenage, maar dan een variatie erop. Die heet de Royal Nage. Omdat ik hem aangepast heb naar mijn gewichtsklasse, omdat ze super groot zijn en ik ze niet zomaar even de lucht in til. Dat moet anders, maar dat behandelen we straks. Wat ik zelf het leukst vind is Nevasa, dus op de grond werken. Vroeger vond ik ook staan leuk en keihard in je pond eruit knallen. Maar het is ook leuk als je op de grond kan puzzelen en kan schaken en ervoor zorgt dat jij je tegenstander te slim af bent en op de grond af kan maken. Dat vind ik de laatste tijd zo fantastisch dat ik echt gewoon bijna iedere dag er wel mee bezig ben. En jullie zullen in de toekomst ook meer wedstrijden op de grond zien winnen. Ja. Alright. Nou, zijn we weer klaar voor het echte werk? We gaan nu weer meer judo-specifieke oefeningen doen. Ja. En we gaan allebei de Ippon Serenage behandelen. Daar naartoe werken. En een stukje grond daarna. En een stukje grond. Omdat Roy dat zo leuk vindt. Ja. Zij ook. Ik ook. Alright. Ik wil een combinatie doen van de Serenage, maar ook met vegen. Vegen is eigenlijk niet altijd veel gebeurd in wedstrijden, maar wel heel effectief is. En wat ik ook vaak doe, wil ook zeggen, niet altijd even goed getimed, maar het is wel een goed middel om je tegenstander te verstoren. Zometeen ga je met z'n tweeën papier, pak hem vast. En we gaan een Deoshibarai maken. Dat betekent, je maakt een zijwaartse beweging, stap. En eigenlijk veeg je de benen van je partner tegen je weg. We gaan nog niet werpen. We gaan eigenlijk alleen maar van links naar rechts verplaatsen. En Deoshibarai van links en rechts aan allebei de kanten maken. Het makkelijkste is eigenlijk dan, ofwel aan twee, of eigenlijk aan twee revers vast te pakken. Voor Tori die de oefening gaat uitoefenen. Dus je maakt eigenlijk twee stappen opzij, lichtvoetig. Oeke laat het allemaal toe, bewegen, je houdt hem goed vast, want we gaan nog niemand laten vallen. Dus we bewegen twee stappen opzij, en bij de tweede maak ik eigenlijk een versnelling in de stap en ik veeg zijn voeten weg. En Oeke is belangrijk dat hij zijn voeten aansluit. Als hij ene voet naar voren doet, dan kan ik hem minder goed vegen. Oeke moet even aansluiten met zijn voeten. Ja, zodat ik twee voeten tegelijk kan vegen. Nou, dan doen we even twee keer voor. Ja, zullen we het even dichtbij laten zien, het voetenwerk? Zodat ze goed kunnen zien wat er gebeurt. Wat er gebeurt met de voeten. Ja. De camera moet even in. Wij gaan opzij, komt ie. 1, 2. Oeh, zie je, daar gaat hij al bijna. En de andere kant. 2. Hij beweegt lekker mee. Als je 3 hupjes nodig hebt, is het ook goed. 2, 3. 1, 2, 3. Oké. Okay. Right. Zullen we dan aan de slag gaan met oefenen? We gaan aan de slag. Nu is het aan jullie. Wij kunnen niet kijken, we kunnen het alleen maar zeggen. Probeer het even voor jezelf. Wij gaan zelf ook aan de slag. Dus als je het niet goed begrijpt, of stel een vraag via YouTube, of kijk nog even goed, want wij gaan het ook even doen. Roy doet het, ik doe het, dus jullie kunnen jullie bij ons nog even afkijken. Ja. Oké, okay, hartje mee. Zo. Ik ben heel benieuwd of dit goed ging bij mensen. Vegen is altijd een timing moment. Daar moet je feeling van hebben. Dus oefen dit ook straks na deze les en in jullie volgende lessen even met z'n allen. Want vegen kan heel handig zijn, ook als je probeert je tegenstander vast te pakken. Dus nou ga ik daarop door. Als je een pakjesgevecht doet, voordat je hem ook echt gaat werken,
dan is het ook handig dat je niet alleen je handen gebruikt, maar ook je voeten, om ervoor te zorgen dat ze helemaal in de war raken van wat je nou eigenlijk wilt doen. En dat ziet er als volgt uit. Als je een jasje pakt, gebruik je ook je voeten bij. Pak het jasje, geef even een tik tegen de voet en dan trek je naar achteren. Ander kant hetzelfde. Je pakt het jasje, een tik tegen de voet en neemt de ander mee. En dan zet achter elkaar, dus dat het volgt uit. Je kan ook op andere manieren tegen de voet aantikken. Zoals we net deden aan de buitenkant, aan de binnenkant. Zo kan je alles combineren. Op een gegeven moment weet je niet meer waar je vandaan komt. Boem, bats. Niet te snel. Rustig. Ik doe een beetje op de zaak gebruikt. Hij doet ineens alle beenworp die er zijn. Rustig. Dus we gaan dat combineren. Hoe je dat doet maakt niet uit. De een gaat beginnen en de andere die beweegt gewoon rustig en soepeltjes mee. Dus we beginnen zo. Je pakt vast. Nee, dat niet te hard. Ik wil niet horen dat iedereen straks die mede blauwe trek op de schenen heeft. Dus je pakt de jasje vast met één hand. Je tikt het voet even aan. Laat je los. Pak de jasje vast met de andere hand. Tik je even de been aan. Dit combineer je even. Doordat ik zeg wissel, dan is de andere aan de beurt. Combineer links-rechts. Ook verpakking links-rechts. Je weet het maar nooit. Het is altijd om onvoorspelbaar te zijn voor je tegenstander. Oké. Okay. Right, wij gaan beginnen. Probeer het voor je aan. Had je mee? Had je mee? Jij begint het? Ja, ik begin het. Okay. We gaan nu weer beginnen. En we wisselen om. Nou is de andere aan de beurt. 3, 2, 1. Ik sta er recht voor om die zin te geven.
Oké. Ga voor jezelf proberen. Handje mee. Meeke doet. En ze denkt, ik waas je wel eventjes. Voordat ik straks eindig als ik wat de pannenkoek op de grond wil. Hallo! Ik wil blijven draaien. En dan zie je naar binnen dat ik met je mij laat cirkelen. Oké. Okay. Ja. De andere laat cirkelen. Oké, Matthijs. Nee, nog niet gewisseld. Wat wisselen? Als je nog niet gewisseld hebt, wissel nu even. Iedereen moet een keer geweest zijn. Hoe hebben? Had je mee? Laten vernoemen. Waarom? Nou, ik zit bij een zaakwicht, ik heb 120 kilo en ik vecht soms tegen judoka's die 180 kilo wegen, over de 2 meter groot zijn, dan kan je voorstellen dat dat er ongeveer zo uitziet als ik tegen ze sta. Nou, dan moet je wel, dan kan ik niet zomaar een schouder op doen waarbij ik zo sla iemand eventjes optil. Nee, wat doe ik dan? Ik pak met mijn handen aan één kant van het jasje vast. Deze vuist op deze vuist. Zo pak ik het vast. Dan is de andere deel natuurlijk ook bij mijn jasje vast. En dan draai ik je netjes met de normale schouder op. Maar dan gaat mijn elleboog onder de oksel. Let op. Onder de oksel. Dan zak ik door mijn knieën. Zodat de grote buiken van mijn tegenstanders over me heen rollen. En dan in het echt zou ik afmaken. Wij gaan nu nog niet werken. We gaan ervoor zorgen dat we eerst het jasje goed vastpakken. Dus je pakt vast. En daarboven met je vuist pak je vast. Aan één kant. Dan draai je in naar de kant waar zij je arm vast heeft, of hij. Met je elleboog onder de schouders. Let op. Elleboog onder de schouders. Je draait door en je eindigt heel eventjes hier. We gaan nog niet werken. Dit gaan we even oefenen door in te draaien. 1, 2. Hup, pak vast. 1, 2. Pak vast. Daarboven 1, 2. Gaan we onder nog eventjes oefenen. Allebei 5 keer. En dan wisselen we 2 keer om. 5 keer de 1, 5 keer de ander. Dan weer 5 keer 1 en dan 5 keer de ander. Alright, laten we beginnen. Beginnen. Sorry. Zoals je ziet bij Marine, zie je dat de elleboog heel goed onder mijn oksel komt. Dat is heel belangrijk. En 5. Dan wisselen we om, dan ben ik aan de beurt. Het kan pas gaan draaien op het moment dat je het laatst, want anders heb je geen ruimte. Dus op het moment dat je zakt, gaan die armen omhoog. Ja. Nou, ik ben zo'n moment. Ja. Op het moment dat je zakt, kijk goed. Arm gaan omhoog, jij gaat mee op de knieën. Zodat jij onder de judoland komt van de ander. Dan is het makkelijker om je tegenstander te werken. Laatste, ik aan de beurt ben. Laatste 5. Laatste 5. Het kan gebeuren dat je soms te goed eronder zit, dat je eigenlijk niet meer kan tegenhouden. Dat is wat je wilt, ja, dat is wat ja, je wilt bereiken in een wedstrijd. Ja, maar nou zijn we nog even bezig met oefenen. Ja, natuurlijk. Dat kan gewoon niet, hè. 2. 3. En kijk. Alright. Je hebt je pak in orde. Pak nog heel even je adem. Dan gaan we hierna beginnen met rustig afrollen van de techniek. Dat betekent dat we zo dadelijk eerst maar in de schouder op gaan doen. En die gaan we heel rustig werken. En daarna gaan we doen met de rode ring. Ja. Alright.
pakt weer aan het werk, bovenlangs, zodat je de elleboog naar binnen kan duwen. Dus ik laat het cirkelen. Onder mijn rug. Net zoals bij Roy, je moet eerst zakken, en bij iedere stelling weer, eerst zakken, ruimte maken, zodat je er goed onder komt. Dus je cirkel, duw hem naar binnen met die elleboog, duw, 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 erin, til omhoog, en je laat hem afrollen. Als het lekker gaat, ga je gewoon harder werken. Als het eng is, maak oefenmaak maar gewoon een koppel van je rug af. Laat hem cirkelen. En ik laat het van mijn rug nog rijden. Yes. Oké, probeer voor jezelf. Houd je mee. Houd je mee. Ik? Ja. Cirkel. En gelijk weer opstaan. Eén is aan de beurt. Als je er goed onder komt, zie je dat je weinig kracht nodig hebt. En dat zeg je net op het moment dat ze me een keiharde smijt geven. Ik ga nog even door. Ik ga nog even wat in te halen. En wissel. Alright, mijn turn. Zo, dat is een eerlijk verdeeld. Alright, nou, dan gaan we dus verder met de rode reep. Neem nog even kort door en dan gaan we hetzelfde doen met afrollen. Let er zo goed op dat je op deze wijze vast zit. Eén hand op het jasje, andere hand erboven. Dat is de hand waarmee je schuin oversteekt. Dit is rechts, deze arm is vers weg, die gaat erboven. Deze vuist, je stapt in met de voet, rechtervoet naar rechterbeen, je draait in met je hand onder de oksel, komt ertussen en dan rol je net gezet, rustig af. Yes, vijf keer, en dan wisselen en is af. Staan we klaar, spreek af wie begint. Ik begin wel. Wacht vast, vuist erboven, ready, 3, 2, 1, stap in, naar beneden, en blijf doorgaan, hetzelfde persoon. 1, 2. Zorg ervoor dat je het einde aan het jasje trekt, zodat de ander niet te hard valt. Pak vast. 1. En het einde van het jasje omhoog trekken. Laatste keer, gooi. Bam. En nu is de ander aan de beurt. Kijk eens aan. Nou, bij ons ging het aardig goed. Mijn lichaam voelt zo blauw aan als de pak van mijn hinder. Dus, nu al hebben we een stukje staande wolken behandeld. En de tijd gaat volgens mij razendsnel. Maar laten we het toch nog even combineren met voetenwerk. Dus we hebben net geveegd. Dat doen we gewoon even allebei. Ja. Als voorbereiding op je schouderbroek. En zo meteen ga je om en om. Je begint met voetenwerk. Je verstort een been. Zoals we net gedaan hebben. En vervolgens ga je gelijk door met de kontzijde. Of op Roy's manier, of op mijn manier. Dit zal betekenen. Dus ik doe. Ik ga bewegen. En ik zwaai een beetje naar binnen. Ik laat hem cirkelen en ik kom in. En Roy's moment. Roy's moment is bijna hetzelfde. Ik tik die voet aan terwijl ik trek. Zij stap vrij. Ze cirkelt. Dan kom ik in. Dus even tik mee voet. Een rukje met de armen, je cirkelt adem heen en je komt in.
Doen we dit om en om? Ja, even om en om. Ja. Ieder 5 keer werken. Alright. Met een goed inkomen. Oké, okay, hard in. Dat was een combinatie van de rode en de gele erin te kennen. We gaan even een slokje water drinken en daarna gaan we weer wat vragen beantwoorden. Dus be ready, wees er klaar. Hallo! Zijn we weer? Daar zijn we weer. Zoals je ziet maak ik mijn pak nog even in orde. Zweetdruppels staan op Marinde's hoofd. Ik ben nog keurig droog. Ja. Toch? Ja. Of is het te zien? Glimmende bowlingbal. Een glimmende bowlingbal. Nou, we werken allebei hard en jullie ook ongetwijfeld. We hebben natuurlijk, het begin hebben we de warming-up gedaan zoals we hadden beloofd. We hebben een stukje behandeld van onze favoriete staande worpen. En dat zijn allebei schouderworpen. En nu willen we wat verder ingaan op het grondgevecht. Nou, er was ook een... Ja, er kwamen nog een vraag. Er kwamen een aantal vragen. En er was nog een vraag over of wij nog andere sporten doen of hebben gedaan naast judo. Dat heb ik sowieso gedaan, maar dan ben ik ook benieuwd naar Marien. Heb jij of doe jij andere sporten naast judo? Nou, voordat ik het judo kwam, heb ik eerst nog allerlei andere sporten geprobeerd, zoals hockey, turnen. Ik kwam achter balsport is niet mijn ding. Maar wat ik voor de rest leuk vind om te doen nu is het fietsen vind ik leuk, zowel binnen als buiten, maar voornamelijk buiten. Ik vind in de winter snowboarden echt super leuk. Dat doe ik ook al van jongs af aan, dus dat doe ik heel graag.
Ja, het is geen sport, of misschien wel, maar ik vind dansen eigenlijk heel erg leuk. Yo, dansen is een sport. Het is een absolute topsport. Het is geen topsport, maar het is... nee, ik vind dansen leuk, maar goed, dat is niet echt... Dan mag ik het onder andere sport van. Nou, ik hoorde Marine twee dingen zeggen die mij opvielen. De eerste was is dat ze niet heel erg hield van balsporten. Nou, ik heb hetzelfde. Ik ben ooit begonnen met voetbal toen ik een jaar of 7 was. En bij mijn eerste wedstrijd pakte ik de bal met mijn handen en probeerde ik naar het doel van de tegenstanders te rennen en hem erin te gooien. Toen werd al snel duidelijk dat ik geen groot voetbaltalent was. En toen kwam judo. Nou, judo was ik een stuk beter in, want daar kon ik wel met mijn handen werken. Vond ik fantastisch. En daarnaast heb ik altijd wel een grote liefde gehad voor andere sporten en dingen ontdekken. En de tweede ding wat Marinde zei is dansen. Dat ze dat ook heel erg leuk vindt, vind ik zelf ook. Ik doe ook meestal wel een overwinningsdansje. Ja, Roy is van de showdansen. Ik ben van een showdansje. En zo, daarom heb ik ook de bijnaam Roy Meijer, dansende judoka, gekregen. Omdat ik het heel erg leuk vind om van iedere dansstijl af en toe een dansje te kunnen laten zien. En heel misschien aan het einde gaan wij laten zien, met z'n tweeën, hoe een overwinnings- of een vreugdesdansje eruit ziet. Dus blijf vooral kijken. En een andere sport die ik leuk vind, naast boksen, kickboksen, Braziliaanse jiu-jitsu en MMA, is dat toch wel echt Braziliaanse jiu-jitsu. Dat is eigenlijk het judo, maar dan alleen voornamelijk gericht op het grondgedeelte, op het grondgevecht. Dus wurgen, armklemmen en houtgrepen, dat vind ik fantastisch. En als jij naar Marine Verkerks wedstrijden kijkt, zie je ook dat zij vrij regelmatig op de grond wint. Met onder andere een sankaku, en dat is een soort van driehoekswurging met de benen, en met nog veel meer technieken. Wij gaan daarom ook nu met het grondgevecht verder. En dan gaan wij onze technieken, onze favoriete technieken, aan jullie leren. Oké. Ik ben benieuwd naar jou. Wat gaan we doen? Ik naar jou. Let's start. We gaan beginnen. Nou, zo dadelijk wil ik dat mijn tegenstander op de knieën eindigt. Nou, dat kunnen we natuurlijk doen vanuit het judo wat we net deden. Maar voor het gemak om het uit te leggen, beginnen we nou even op knieën en ellebogen. Dus Marinde begint op knieën en ellebogen. Dit gebeurt in een wedstrijd natuurlijk heel vaak. En wat je dan wilt doen is ervoor zorgen dat de andere in dit geval in een houtgreep op de grond eindigt. Ik laat het heel eventjes vanaf de andere kant zien. Wat je zou kunnen doen, is naast de andere zitten. Dan ga je jouw been, misschien is het even heel makkelijk om dat met de camera van dichtbij te laten zien. Dan ga ik met mijn been onderlangs tussen haar benen liggen. Nou, als ik zo ga liggen, is het natuurlijk heel gevaarlijk. Maar kan zij me al in een houtgreep nemen en dan verlies ik. Dus wat is belangrijk als jij jouw been hier naar binnen steekt, is dat je ervoor zorgt dat je iets vast hebt, zodat zij niet omhoog kan komen. In dit geval is dat haar arm en de band. Dan ligt mijn been hier tussen haar benen. Zo kan zij niet omhoog komen en kan ik haar tegenhouden. Wat ik ga doen, is deze arm loslaten als ik op mijn zij ga liggen. En dan steek ik mijn arm onder haar oksel langs naast de hoofd. Hou hier zo de nek vast. Dus let op, je ligt ernaast, je hebt de band vast en haar arm. Dan ga je op de elleboog in je zij liggen. En dan pak je hier onder de oksel naast de hoofd en dan draai je haar over je heen. Terwijl je draait, zet je allebei je voeten op de grond en draai je door totdat zij op de rug eindigt. En dan ga je snel plat op je buik liggen en dan hou je haar of hem zo stevig mogelijk vast op de grond. Dan doe ik hem eventjes nog een keer voor, waarin op de knieën en op de elleboog. Ik ga ernaast zitten, begin op je knieën, pak de band vast als eerste, dan steek ik een been. Tussen de benen en houd de elleboog vast dat ze niet overeind kan komen. Dan val ik op de elleboog en mijn zij. Steek ik mijn hand onder de oksel door, langs het hoofd. En mijn oor zo klem tegen de arm. Doe ik mijn hoofd niet tegen de arm aanklemmen, maar kan zij de hand over mijn hoofd heen tillen. Dus doe ik dit niet, maar blijf ik zo liggen. Dan kan ze haar deze arm omhoog doen en dan kan ze alsnog naar de hand gaan. Dus let goed op dat jouw hoofd helemaal tegen de arm aangelijnd zit. En dan draai ik haar over me. 1, 2, 3. Hop! En je ligt op je buik. En dan hou je even 5 tellen vast. 1, 2, 3. Zijn we weer eruit gekomen? 3, 4, 5. En maar 2. Oké, dit gaan we zo dadelijk om en om oefenen. Dit doe je 2 keer. Dan is de andere aan de beurt. En doe dit ook 2 keer oefenen. Aan het eind even 5 tellen vasthouden. Klaar? Wij gaan oefenen. Had je mee? Dat was wel even gelijk bij maken, ja.
Pak je je eigen hand vast? Nee, ja, dat was stevig genoeg. Je pakt je eigen hand vast bij die nek, toch? Ja, ik pak mijn eigen hand vast en daar knijp ik heel hard in, ja. Zodat ik de appelmoes uit de oren van mijn tegenstander zie verschijnen. Uh-oh. Ja. Oké. Dan zal ik hem even aan de andere kant doen voor deze keer. Pak ik de band vast aan mijn elleboog. Hier begin ik. Dan lig ik van mijn elleboog op mijn zij. Steek ik mijn hand op aan zijn hoofd. Klem het tegen elkaar aan. Goed vasthouden. Als je nou het idee hebt dat de elleboog losgaat, dan pak je je eigen hand vast en laat je de band los. De band wil je het liefst hebben om haar of hem overheen te trekken. Maar dat kan ook als je je armen in elkaar klemt. Dan moet je iets meer je benen gebruiken zo. En dan lig je gelijk goed. En dan knijp je hem of haar tot appelmoes. Het is meer perenmoes. Oké. Ja. Oké, yes, ja. Ja. Appelmoes. Weer de appeltaart. Mij zit er een stevige bok in. Ja. Als die van jullie weer zijn bij de taart. Mijn kant techniek. Dan ben ik benieuwd naar jouw favoriete techniek. Nou, ik voor vandaag heb ik gekozen om een armklem te doen. Hij is heel eenvoudig, hij is zeg maar heel eenvoudig snel, maar hij is toch ook heel venijnig. Want wat vaak gebeurt, en dat gebeurde bij mij ook in de halve finale op het WK in Rio de Janeiro. Op het moment dat je hiernaast zit, wat dus vaak voorkomt, van Stadje Waza naar Neewaza in de wedstrijd, is dat mensen uit verdediging pakken ze bijvoorbeeld je been. Levensgevaarlijk, want je kan direct een armklem maken. Op het moment dat Roy om mijn been pakt, is het eigenlijk gelijk wat ik doe, is ik mijn andere hand pak ik zijn andere arm vast, onder zijn oksel door, om hier zijn pols te controleren. En op dat moment doe ik eigenlijk mijn buik naar beneden en die arm hou ik in mijn knieholte en ik leg mijn eigen voet op mijn eigen kuit. En nu zit die armklem eigenlijk al bijna. Ik hoef alleen maar mijn buik naar voren te doen. Eventueel mijn voet omhoog en je ziet, hij tikt gelijk af. Dus het is een kleine beweging, maar heel effectief. En je zult merken ook in de Tandoori naar Waza's, mensen gaan heel snel om dat been vastpakken. Je zit vast, als je zo zit, klem eigenlijk gelijk mijn benen tegen elkaar aan en doe mijn buik naar beneden. Hij zit al. Hij zit gelijk. Ik doe eentje rustig. Dus we zitten. Ik blijf eigenlijk gewoon zitten, ik ga kijken wat hij gaat doen, hoe hij gaat verdedigen. Hij pakt mijn been. En dan kan het aan de buitenkant zijn, maar ook aan de andere kant. Het kan ook aan de achterkant zijn, dat hij naar achter gaat. Het is hetzelfde principe, je klemt eigenlijk je benen bij elkaar, zodat ik die arm opgesloten hou. Ik draai nu met mijn neus naar zijn tenen. Die gooit ik al. Hij ziet alleen in de arm, denk ik. Maar ik hou mijn benen bij elkaar. Mijn bovenste tenen iets naar achter. Ik haal hem nu vast aan de band, zodat hij voor de rest niet weg kan rollen. Kijk op. En hij tikt al. Ik hoef alleen maar mijn been naar achter te doen. En dan krijg je al hier de arm oversteken. Nee. Probeer dit bij elkaar richten. Rustig aanzetten, want hij zit heel snel. Het belangrijkste is benen bij elkaar en je buik naar voren. En doe het heel erg langzaam op slow motion, alsof het heel traag gebeurt. Want als je dit iets te snel doet, dan heeft je tegenstander. Of in dit geval je partner heel veel pijn. Dus doe het met beleid. Rustig aan, hij zit snel. Oké. Ja. Nu blijf je naar beneden glijden. Nou, heel rustig. Heel langzaam. Dan doe ik hem nog een keer. Maar dan zul je zien dat ik zo begin. Oh, dat is mijn techniek. Wat dan? Oh, je gaat pakken. Mooi, maar ik wil het zijn eigen verhaal van, maar dat gaat niet gebeuren. Ja, de ander pakt de been. De hand eronder. Die hand
aan die pols is belangrijk, anders kan ik weg gaan draaien. Op het moment dat ik gooi die regel daarbij, met mijn pols niet heeft, dan kan ik bijvoorbeeld naar hem toe draaien. Dan krijg je in ieder geval die armtraining. Maar op het moment dat hij mijn arm controleert, mijn pols, dan kan ik hier ook niet weg. Dan kan ik niet weg, dan kan ik alleen maar aftikken en uiteindelijk. Mooi. Yes, probeer het nog even, wissel af. En ga nog even door, een minuutje. Ja. Want dan zijn we denk ik wel aan. En moet rustig. Rustig aan. Ik merk dat ik toch niet zo'n mobiel ben in mijn schouders dat ik had gedacht. Heel snel. Ja, doen we nog een keer die wissel om de begeleiding van jou voort. Ja. Op het moment dat je niet het voorste been pakt, maar het achterste been. Ja. Je kan met het voorste been beginnen. Zij pakt het voorste been. Oh, ze denkt, ik wissel. Wederom, zoals Marinda net ook zei, knieën tegen elkaar. Dat ze niet weg kan trekken. Handen tegen, zodat ze niet weg kan rollen. En dan glij je met je heup naar de grond toe. En dan maak je je rug. Draai naar de voeten. Hop. Dan draai je naar de voeten toe. Je ziet haar voeten als het goed is nu. En dan maak je je rug op. Ja. Okay. We hebben een minuut vol, denk ik. Hoe zitten we in de tijd? Ja. Alright. We hebben nog geen even de tijd. We hebben nog wel 10 minuten. Nou, dan vind ik dat wij een partij voor mogen. Dus we gaan wedstrijden tegen elkaar doen. Voordat wij straks nog afronden met een leuk judo-spelletje. Nou, Mug. Zijn we er klaar voor om de geoefende technieken en natuurlijk de andere technieken die jullie kennen in praktijk te brengen? Dan mogen jullie dat nu gaan laten zien. Wij gaan tegen elkaar in gevecht. Ga tegenover elkaar zitten. Allemaal. Rambori Nelaza. Rek. Hartje mee. Oké, Matte. Hoe ging het bij jullie?
straks. Als je het leuk vond en je hebt nog andere vragen, altijd even een persoonlijk berichtje sturen via Instagram. We kunnen niet beloven dat we ze allemaal beantwoorden, ja. Maar het zou ons toch moeten lukken om enkele te antwoorden. Zeker, zoveel mogelijk. Zoveel mogelijk. Ja, zoveel mogelijk. Alright. Nou, dan rest ons nog het laatste. Ja. En dat is de één na laatste. En dat is het spelletje. Nou. Heb jij een idee? Jij hebt altijd een leuk spelletje, maar ja, ja. Ik weet niet wat het rond de kinderen. Oké, nou, dan gaan we twee korte spelletjes doen. En dan hebben we het leuke van twee werelden, beide werelden. We gaan zo dadelijk een oefening doen. Dan is het de bedoeling dat je knieën verzamelt. Knieën verzamelen, hoor je dan? Waarom knieën verzamelen? Hoe dan? Neem je dan iemand van zijn knie af? Nee. We gaan zo dadelijk tegenover elkaar staan. En dan gaan we proberen de knie van de ander aan te tikken. Maar tegelijkertijd mag jouw knie niet geraakt worden. Hoe ziet dat eruit? Nou, je staat tegenover, handen naar voren toe en dan gaan we weer elkaar uitlokken. Let op. Hup, één punt voor mij. Onthouden. Nu gaat zij het maar proberen. Maar tegelijkertijd. Hup, hup, 2-1, 2-2. En dan mag allebei de knieën. Doe nog een beetje aan, dan ga je naar binnen. En dan hup, weer wel stemmen op. Dat gaan we doen. En daarna komen de schouders erbij. Maar voor nu alleen de knieën. Zijn we klaar voor? 3, 2, 1, zacht. We gaan handen wegtikken. Ja, nee. Schouders stellen ook mee. Dus je mag zowel de schouders als de knieën aantikken. Let op. Let op. Als je de knieën aantikt zo dadelijk. En de andere knieën zijn aangetikt. Dus we zijn bezig. Maar in raakt mijn knie. Hop. Moet je één keer opdrukken. En daarna ga je erdoor. Tik je de schouder aan van de ander. Dan maak je een sprong de lucht in. Dus. Let erop. Dat je niet geraakt wordt, maar de andere wel raakt. Zijn we klaar? 3, 2, 1, go! Jij moet een push-up. Oh nee, nee. Ik moet een push-up. Nee, ga ik krijgen. Daar heb ik zeker gewonnen. Nee, ik zie het daar heel moeilijk. Zo. Nou, dat was het. Ik ben heel benieuwd naar de vragen. Ja, ik ook. Ik denk dat we goed gewerkt hebben. We hebben een heel mooie inkijk gegeven in wat wij graag doen. Ja. Hoe wij het graag doen. We hebben allebei schouder, maar allebei op een totaal andere manier. En mocht jullie daar vragen over hebben, stuur ze gewoon door. We gaan zoveel mogelijk proberen te beantwoorden. En ja, ik heb gewoon mijn zin gehad. Het is heel nieuw en heel anders, want we zien jullie allemaal niet. Maar ik begreep wel dat via Teams iedereen heel fanatiek aan meedoen was. Dus echt super leuk. Ja. Ik wil jullie danken. Ik heb de energie van Roy en van dit hele gebeuren. Dus, en andersom ook. En zoals Marinda al net heel mooi zei, dat ze door heel veel
onwijs veel zin in heeft gehad, dus dat ze het heel erg leuk vond. En ik denk dat dat altijd het belangrijkste is in sporten, maar vooral in judo, is dat je het leuk vindt om te leren. Het leuk vindt om beter te worden in wat je doet. En dan kan je trainen met een grote glimlach, zoals wij regelmatig deden. Zeker. Nou, dank even voor het meedoen. En dan komen er nu een aantal vragen die we gaan beantwoorden. Ja. We gaan nu even stappen drinken. Doen wij ook. We gaan even zitten. En dan gaan we even op vragen beantwoorden. Binnen 2 minuten zijn we terug. Oké. Gewonnen of verloren heeft. Nou was het zo dat ik een van mijn eerste grote A-toernooien in mijn jeugd in Bremen
dat ik de wedstrijdmap opging en dat ik in blauw of in wit moest judoën. Nou, daar was ik het niet mee eens. Want ik wou heel graag in blauw. Waarom? Omdat blauw gewoon een veel mooie kleur vond. Dus ik begreep niet zo goed wat de regels waren. Dus ik stond daar gewoon in mijn blauwe pak en ik vroeg aan een coach van iemand anders. Van ja, is het goed als ik in blauw ga? Ik zeg zo, wat bedoel je nou? Of hij zegt, je bent toch in wit? Ik zeg zo, ja, maar ik vind blauw mooier. En nou, die stond me aan te kijken en dat heb ik jaren nadien nog steeds gehoord. Dat ik niet zelf mag bepalen welke kleur pak ik aan heb. Helaas. Ja, helaas. Als je het woord voor jou bepaalde, dan moet je... Dan moet ik gewoon naar luisteren. Dat is één van mijn blunders. Nou, Marim, nou ben ik benieuwd naar jouw blunder. Ik heb niet zo'n blunder, ik sta er niet zo bij. Maar wat ik gewoon persoonlijk heel erg een blunder vind, ja, dat kan natuurlijk altijd gebeuren, is dat je spierwil die wedstrijdman opstaat en dat je vervolgens binnen 10 seconden gewoon een punt krijgt. Oh. En die heb ik wel meegemaakt. Een van de eerste Grand Slam toernooien in Duitsland was wel de eerste keer ook. Maar ja, je bent er dan niet helemaal bij, of in ieder geval niet in de scherpte dat moet. Of de tegenstander is gewoon zoveel sterker en je stapt op. En dat je gewoon echt nog niet op de klok ziet dat die 10 seconden voorbij zijn en dat je dan al je spullen kan pakken en naar huis gaan. Dat vind ik wel echt een hele erg blunder. Maar ja, dat zal de meeste wel overkomen. Dat hoort natuurlijk bij het spelletje. Maar dan voel je wel echt even heel rot en dan wil je het liefst gewoon onder de dekens verstoppen en er een week niet meer onder vandaan komen. Dus dat is wel heel erg een blunder wat bijstaat. Ja, grappig. Ja. Heb ik ook wel eens een keer gevoeld overigens, dat ik daarna de mat afstapte en dat ik het idee in mijn hoofd had dat alle judoka's in de zaal me van binnen uit stonden te lachen. En dan moet ik dan zo snel mogelijk inderdaad iets over mijn kop moest trekken en weglezen. Ja. En weer verstoppen, ja. Maar wat is jouw mooiste overwinning, Boy? Mijn mooiste overwinning? Ja. Hoeft niet de grootste prijs te zijn, maar wel je mooiste. Mooiste overwinning, ja. Ik denk dat ik de mooiste overwinning in mijn carrière toch wel... de bronzen medaillegevecht van het wereldkampioenschap in Tokio in 2019 tegen de toenmalige wereldkampioen Guram Tushishvili. Dat is een Georgische judoka die heel sterk is en best wel wat gewonnen heeft. En die versloeg hij toen met Wasari. En dat was wel een van mijn mooiste partijen. En mijn eerste WK-medaille. Dus daar ben ik mega trots op. Daar kan ik nog met een grote glimlach aan terugdenken. En die zal ik ook niet snel vergeten. Die medaille hangt ook gewoon trots in mijn woonkamer om me daar aan te herinneren dat we het daarvoor doen. Mooi. En wat is jouw mooiste partij die je kan herinneren? Als ik kijk gewoon qua partijen, de lading die de partij heeft gehad, was voor mij eigenlijk de eerste wedstrijd op de Olympische Spelen in 2012. Toen stond ik namelijk tegen Japanse Ogata. En de onderlinge strijd was 5-0 voor haar. En nou, je moet nagaan, die Olympische Spelen waar je al 4 jaar, 8 jaar eigenlijk naartoe aan het leven bent. En dan sta je tegen die persoon waar je echt nog nooit van gewonnen hebt. En zij waarschijnlijk denkt, nou dit is in pocket, want ik heb de afgelopen 5 jaar ook al gewonnen. Maar dat was voor mij het kantelpunt tegen haar. En het was een ontzettend spannende wedstrijd. Maar dan precies in die eerste partij uiteindelijk met een coach met Romy van haar win. Dat was voor mij wel echt heel erg mooi. En op de Olympische Spelen natuurlijk, dus dat maakt het extra bijzonder. Dat is echt op het moment dat het moet dat je dan wint. Dat was voor mij een partij die ik nooit meer zal vergeten. En natuurlijk ook het moment dat ik wereldkampioen werd in Ahoy. Ja, zo'n finale partij, dat was een dag dat alles klopte, dat je niet nadenkt over wat je aan het doen bent, maar dat alles automatisch gaat en vanzelf. En dat je juist achteraf denkt van, hoe heb ik dat gedaan? Met welke techniek heb ik gescoord? Ik wist het op dat moment gewoon niet meer, komt allemaal pas daarna. Dus die finale partij liep ook zo. Ik dacht alleen maar, je gaat er gewoon aan. Dat is het enige wat ik dacht en dat lukt dan ook. En dan staat een heel Ahoy vol hier in Nederland. Al het Nederlands publiek zat op de banken en het was gewoon een groot feest. Dat was super mooi. Ja, heel bijzonder. Het loont om te vechten en te winnen. Dat levert mooie herinneringen op, zoals je hoort. Ja, maar we verliezen toch altijd meer dan dat we winnen. Dat is waar. En dan komen we dan gelijk op een formule die ik in mijn loopbaan geleerd heb. Door aan een project mee te werken, Move Ahead. En die formule die luidt P min B is P. En dat betekent een potentie. Min beperking is prestatie.
Dus we hebben allemaal te maken met winnen en verliezen. Maar als je tegen iemand komt waar je 5 keer van verloren hebt, dan is dat probleem in je hoofd zo groot. Van, hoe kan ik wel van deze jongen of meisje winnen? Hij is zo goed. En als je dan toch weet te winnen, dan heb jij iets overwonnen, iets gedaan. Je hebt dat probleem, die beperking, de B, heb jij weggenomen. En dan komt er een mooie prestatie. En zo hebben we allemaal met verlies te maken, maar het is belangrijk hoe je ermee omgaat. Hoe je met die probleempjes en beperkingen omgaat. Wat uiteindelijk kan resulteren in een hele mooie prestatie. Ja, absoluut. Juist. Die soort erbij. We hebben heel veel verloren ook. Heel veel verloren. En dat is precies wat judo natuurlijk ook is. Vallen en weer opstaan. En we staan over het goed allemaal 1 keer vaker op dan dat we vallen. Waardoor je dus eigenlijk automatisch omgaat met je verlies. En dat is het allerbelangrijkste. Dat verliezen is pijnlijk, maar wil je toch weer gaan winnen, dan moet je ook over die pijn heen gaan stappen. En alleen dan kan je die... Als ik mijn spullen had gepakt na die 10 seconden dat ik had verloren in zo'n snelle partij, had ik dan gedacht, nou, ik hou ermee op. Ja, dan ga je inderdaad niet je angst overwinnen. Of denk je, nou, misschien kan ik de volgende keer wel een 30 minuten op de mat blijven staan. Dus hoe je ermee omgaat met dat verliezen, dat is super belangrijk. Ja, en toch blijven we erop richten anderen te laten vallen, zoveel mogelijk. Tuurlijk, we willen altijd blijven winnen. Altijd blijven winnen. Dan komt mij ook gelijk op een vraag die ik zelf wil stellen. In judo heb je soms ook bijnaam. Nou is er een bijnaam die ik eigenlijk al vanaf het begin dat ik jou leerde kennen, Marinde, heel vaak terug hoorde komen. En die ben ik ook zelf gaan gebruiken. Ja. En dat is Mug. Ja. Mug, dat is jouw bijnaam. Ja. Waar komt dat vandaan? Hoe is die naam ontstaan? Ja, dat is heel grappig. Die is inderdaad ontstaan toen ik junior was. Ik was denk ik dus 16 jaar of zo. In de juniorenploeg. En ik was vooral eigenlijk, het ging eigenlijk vanuit mijn naaste mat. Ik was vervelend, ik was aan het prikken en aan het duwen. En irritant aan het zijn naast de mat. Maar ook op de mat, dus met vegen en duwen. Weet je, ook een manier van judo. Maar dit was eigenlijk ontstaan naast de mat. Doordat ik de hele tijd in mensen zat te prikken en te porren. En iedereen dat heel vervelend. Dus toen zei ik toevallig, Alexander Brouwer, dat is eigenlijk een kraantje papi. Hij heeft dat bedacht toen, de tijd, want hij judo toen, hij zat in dezelfde juniorenploeg. En hij heeft dat eigenlijk toen bedacht en dat is blijven hangen en dat heeft de juniorenploeg toen overgenomen. En het is sowieso, Mug is makkelijker dan Marinde. Mijn moeder was er minder blij mee, maar goed, het bekt lekker. En vanaf dat moment is het eigenlijk Mug gebleven. En ja, hou ik ook mijn naam eer aan. Ik blijf wel op een bepaalde manier vervelend aanwezig, als het even kan. En zo word ik dus inderdaad nog steeds genoemd door mensen. Dus, ja. Overigens, ik ben allergisch voor muggen, maar niet voor muggen. Dat is wel goed. En jouw naam heb je al benoemd, toch? Maar je hebt volgens mij een paar. Ja, ik heb er meerdere. Een van de bijnamen is inderdaad Roy Meij de Dansende Judoka. Omdat ik het leuk vind om na iedere overwinning, medailleoverwinning, een dansje te laten zien. En dat zijn dansjes in verschillende soorten stijlen. Salsa vind ik toch nog wel het leukste, hoor, stiekem. Gaan we daar ook iets mee doen, hebben? Ja, laten we dat maar doen, hè. Want dan gaan we toch niet onderuit komen. Die vraag gewoon, hebben jullie een overwinningsdans? Ja, nou, dan gaan we het laten zien. Andere bijnaam overigens is de Small Giant. De kleine reus. Omdat ik als zwaargewicht een van de kleinere zwaargewichten ben en er heel veel, veel groter zijn. Maar dat ik nog steeds vecht als een reus. Dus keihard vecht. Dus dan heb ik er nou helemaal zelf een van. Geef maar dan mij. Ja, maar niet uit. Daar ben je heel goed in. En, hij verzint ook zelf bijna voor zichzelf. Nee, joh. Hoe denk je dat de Small Giant is trouwens? Nee, oké. Okay, Roy is groot, maar in vergelijking met die tegenstander waar hij staat is hij dan weer klein. Dus dat is anders, altijd, ja, dat is altijd wel heel mooi om te zien. Salsa. Er werd gevraagd, hebben jullie ook andere sporten naast het judo gedaan? Nou ben ik toevallig opgegroeid met Caribische muziek, dus ik heb wel het een en ander geleerd. Waar ligt jouw roots, Roy? Ja, ik ben in Nederland geboren overigens. Ik ben Nederlander, maar mijn vader komt uit Curaçao, dus ik ben half Antilliaans. En in Antillen... De Nederlandse Antillen. Ja, houden ze heel erg van dansen en van salsa, kan ik je wel zeggen. Maar nou is het zo, heel veel judoka's, naast het judoën het ook soms eventjes willen gaan dansen of dansles nemen. Om nog soepeler in de heupen te worden. Dus we gaan jullie een aantal basisstappen van de salsa laten zien. En dat maakt dat jouw voetenwerk ook verbetert. Ja, nou, maar we houden het kort, hè? We houden het kort, ja. We gaan niet ronddraaien en de lifts doen. We gaan het gewoon voor de grap, hè? Gewoon niet voor serieus. De grap, niet serieus. Mooi, dat doe je maar aan. Ja, toch? De man rijdt altijd met links naar voren. Judo fucking man.
Zullen we het jurenpakje doen? Ja, laat zien. Ja? Let op. 1 en terug. 2. 1 en terug. Ja? En we doen het even stapsgewijs. Dus dan gaan we achter, ja? Voor en naar achter. Dan gaan we iets versnellen. Let op. 1, 2. 1, 2. En je kan het met je heupen doen, zoals wij doen, maar je kan het ook gewoon even te stijf doen. Dus dan stap je alleen alsof het een judo techniek is. In het midden en naar achter. Midden en naar achter. En achter op een gegeven moment, als je denkt dat de smaak wel te pakken, dan ga je gewoon gek. Ja. Huh? Let op. Ik weet nooit wat ik ooit gaat doen. Hè? Nee, hè? Ik ga alle kanten op gaan. En dan kan ik in één keer eindigen met de... in een spagaat. Hij wel. Oké, genoeg. Nou, dit was genoeg. Alle gekkigheid op een stokje, maar hebben we het allemaal wel gezien, denk ik. Nogmaals bedankt voor deze les. Marien, ik wil bedankt voor het inzet. Dankjewel. Bedankt voor het kijken. Vragen. Allemaal welkom. Duimpjes omhoog. En, blijf ons volgen. Bedankt.